Het is haast net met de Sjen, maar op dit plak in de natuur bij Oudebekeer lijkt een historisch pareltje, de Berghofskans. Een verdedigingsstelling, maar een soort betjutting voor de provincie, zo is de lokale historici. Nou, ik zeg hem wel eens, dankzij onze dappere stellingwervers praten de Friezen tot op de dag van vandaag Fries. Want als zij hier niet zitten hadden, dan hadden Jim nou met z'n allen Duits praat. Maar er is hoop voor dit stukje verlennerskietnis. De vertutte skans wordt de komende maand van zo'n €30.000 opknapt. Verschillende instanties, als Staatsbosbeheer, het Frieske Geer en Landinrichtingscommissie Beekdal-Linde binnen bij het project belutsen. Nou, het is de bedoeling dat hier een hulsthaag omheen komt. Dus de polen die je nu ziet, die worden allemaal verwijderd. En die haag die wordt 50 bij 80 centimeter. En dat geeft dan prachtig de contouren aan. Het is de bedoeling dat hier in de schans een soort stekje komt, zo noemen ze dat. Het is een kunstwerk wat aanpast is aan de omgeving. En dat kan heel erg mooi worden. Dat hebben we bij Friese palen zien. Want daar hebben ze in de schans ook een stekje. En dat ziet er echt fantastisch uit. De skans komt uit de tijd van de 80-jarige oorlog en China doet als een grenspost. In 2007 binnen de contouren weer zichtbaar maken. Het is nou de bedoeling om het plaatsje te verfraaien. Zo zal het wetter verontbrocht worden om de skans. Als je dan van die kant aankomt rijden, dan zie je dat water met een brogging erover en daar de schans achter. En dan krijgt het natuurlijk dan spreekt het natuurlijk veel meer aan. Dan nou ligt het in feite midden in het land.